Nou komt hij er weer uit. Blijf op. Doe morgen maar. Ja, wel hè. Morgen maar. Dit is live. Vliegen, respect jongen. Hey, ben ik flexibel of niet? Ik ben niet tegen wie dan, want iemand heeft gezien. Hoi. Dank. Ja, ze zijn er weer. Dit is dan de damesklasse. En de nummer 57, Aline Wiegensma. Dan de nummer 6. Renate Elmerveld. Die ziet er vandaag goed bij. De 101. En van de Kiki Bosklaver. En waar is Hilly? Hilly Stammenholt. 57, Renate. Monique de Vries. Hilly Stammenholt. En net zo mooi, denk ik. Ja, verdorie. Maar ik ben al jas. Gezellig, ja. Het is niet zo'n mooie positie om te stappen, maar... Ja, dan krijg je in eerste bocht direct wat drukker, hè? Camera Chinique, hè? Niks tegen.